Welcome Tweeling. It is the energy vibration voor de week, de laatste week van februari. Week begins from 24 tot 1 maart. Nou, Tweeling, het is best wel een week. Ik zie geheim over een ramlier of boodschappenpersoon of een zakenman. Justice komt op deze persoon. Deze persoon is iemand dat je dacht dat was je vrienden. Je komt hier achter. Je gaat weggaan van deze persoon vanwege some deceptiveness dat is gebeurd. Dat geheim is uitgekomen over en de ramlier of boodschappenpersoon. Ik zie de rechter of de rechter komt op aan deze persoon. En ik zie dat vrienden hebben je geholpen uit een deceptive situatie. Dat heeft mee te maken met de zakenman. Dat is een stier, maak of steenbok. Dus ik zie een offer komen op voor jullie. Dit kan op maandag of een andere dag in de week aan vanaf je energy vibration. Whatever the offer is, je neemt de offer en je draait je rug aan je partner. Dus een offer komt op en however this offer komt op, het kan een work offer of zo. Of iemand gaat je offerinformatie. Je draait je rug aan je partner omdat je komt achter some geheim informatie. Informatie dat je was niet van op de hoogte. Oké? Dus je krijgt informatie om te weten. En je gaat je partner achter jou verlaten. Omdat je hebt achtergekomen wat is gespeeld. En wat is gebeurd. Oké? Dus heel veel heeft mee te maken met whatever the issue is tussen u en je partner, je relatie. Je kan een zus, je kan een vrienden. Je komt iets achter te horen. Omdat iemand gaat jou vertellen over wat je was niet van op de hoogte. Nou, sommige van jullie, ik ken dat je komt achter wat is gebeurd met je geld. Je komt achter wat is gebeurd met je geld. En het heeft mee te maken met een jong stier. Een zakenman. Deze zakenman en een jonge vrouw hebben heel veel geld van jou gestolen. However, deze twee mensen hebben geld van jou gestolen is van een organisatie, institutie. En ik zie een onderzoek, het is plaatsgenomen om achter te komen hoe hebben ze de geld genomen van jou. Dus dat was some deceptiveness met je geld. Tweelingmensen en het heeft mee te maken met deze zakenman. Deze zakenman kunnen komen op als een foute vriend of een foute zakenman, maar deze zakenman is connected met een maakmens. Dat heb je decept. En de maakmens is een vriend van jou, maar ik zie een onderzoek tegen deze twee zakenmensen. Oké? Een onderzoek komt op en ik denk dat die twee kunnen echt worden gepakt en opgenomen. Die worden echt gepakt, oké? Nou, een nieuwe start komt op voor jullie. Ik zie dat de rechter ziet precies wat is gebeurd. En die gaat je een nieuwe start geven. Sommige van jullie kunnen gaan trouwen. Ik zie nieuw liefde is geofferd. Oké, dus sommige van jullie kunnen gaan trouwen. En ik zie nieuw liefde wordt geofferd naar jou. Ik zie positive alignment of energy. Ik zie help komt voor jou via de rechter. Sommige van jullie gaat echt trouwen. En krijg een nieuwe start. Ik zie nieuwe liefde is hier. Dus misschien ga je samenwonen. Misschien gaat de rechter even zien precies wat is gebeurd. De rechter kunnen je huwelijk beëindigen omdat ze zag de deceptiveness dat je partner heeft tegen u gedaan. Dus heel veel situatie is gespeeld. Maar ik zie positive alignment of energy dat jullie krijgen een nieuwe start. Whether in de liefde of met een nieuw contract. Oké? Omdat het heeft mee te maken met werk en liefde. Ik zie dat jullie staan je ground. Je staat stevig in je schoenen. Je beschermt jezelf. En je gaat succesvol overkomen. Some moeilijkheid. Je gaat innerlijke kracht vinden tegen some issues en situaties hebben mee te maken met vrienden. Dus sommige van jullie komen achter dat je vrienden was corrupt.
Oké, je vrienden, die was fout. Fout is wat. Dat je vrienden zit dingen te doen en het allemaal komt boven water. En dat zoals als fout als wat. En whoever dat is uitgekomen, je komt succesvol uit de situatie, omdat je realiseert dat je vrienden, die waren foute mensen, dat zit foute dingen om te doen, maar jij komt daar goed van uit. En het heeft mee te maken met de Steenbok mensen, een Steenbok vrouw, dat heb je beschermd. Deze vrouw kan een moederfiguur zijn, maar deze vrouw kunnen iemand indirect. Deze vrouw kunnen gewoon iemand die heeft gezien de leugens en deceptiveness van mensen. Je winste en droom komt best wel uit. Het touwmoment komt voor een stiermaak of steenbokman. Dit is een zakenman. Voor sommigen van jullie, dit is een zakenman. Het is iemand dat hebben ontrek bij jou gedaan. Dit is een deceptive zakenman. De waarheid is boven water gekomen. En je draait je rug achter en je gaat vooruit gaan in je leven. However, deze situatie is gespeeld. Deze zakenman was zeer deceptive. En doordat het moment, dat betekent dat deze man wordt uit je leven voor goed weggehaald. Ik ken dat hij wordt gepakt en opgesloten voor some deceptiveness wat hij heeft gedaan. Oké? En nou kom je winsten en droom in vervullen. Oké, dus dit is zeer positief, tweeling, omdat whatever the deceptiveness dat heeft mee te maken met een zakenman, hij wordt opgepakt en hij wordt door de rechter gepakt en doordat is hij vergoed uit je leven en dat is best wel positief. Dus in de beginning heb ik gezien dat deze vrouw is zoiets als jullie tweeling have een offered liefde. Een nieuwe huis komt in. Liefde. Je wil samen met een stiermaak of steenbok gaan wonen. However, this opkomt is zoiets dat this is een moederfiguur. Of this is iemand die echt voor jou ouder. However, this gespeeld is. Deze vrouw heeft heel veel liefde voor jou. En die heeft je beschermd. En ik zie dat je zit liefde aan haar te offeren. Oké, however, deze vrouw komt op in je leven. Deze vrouw is 50 jaar en ouder. En er was een situatie en deze vrouw heeft je uit de situatie uitgehaald. Omdat deze vrouw heeft gezien de leugens en deceptiveness dat is gespeeld. En zij hebben je gesproken voor jou. En zij hebben je uit de situatie. Dit is een stiermaak of steenbokvrouw. Dat staat stevig in zijn schoenen. En ze hebben je geholpen met op de werkvloer of met een nieuwe huis. En ze beschermt je in whatever. En ik zie dat je offer haar liefde in deze week. Omdat zij is degene dat heeft gezien wat is gebeurd en wat is plaatsgenomen. Nou, collaboration. Heel veel van jullie gaat collaboreren. En dat was het. Omdat eerst er was offer of liefde naar collaboration. En offer van liefde naar een steenbok persoon. Nou, collaboration komt op. En als je kiest te collaboreren, ik zie dat je gaat heel veel geld verdienen. Sommige van jullie, als je collaboreert en geeft op een stierman. Ik zie dat als je collaboreert, geef op een stierman. Ik zie dat je een moeilijkheid komt naar beneden. En je krijgt best wel wat geld. Dus de moeilijkheid gaat naar beneden komen. En je gaat best wel geld krijgen. Oké. Dus however dat is op. En however dat gespeeld voor jou. Ik zie een balance komen in je leven. Met mensen in je leven, maar ook mensen op de workvloer. Deceptive mensen, dat probeer je op te lichten. Omdat de maakman en de ram, Leer en boodschappenman, probeer je op te lichten voor heel lang. Die heeft zoveel geld van jou verdiend en genomen. En nou de waarheid is boven water. Een verkeerde zakenman is nou opgepakt en is uit je leven. Leugens en deceptiveness met mensen in de macht. Oké? Mensen in de macht gelogen.
Oké, en de waarheid is nou uit. En wat gebeurt is dat een eind komt naar iemand die hebben gespeeld de macht over jou en deceive you. En nou geluk komt in. Oké, so it says de mensen in de markt wil je geluk af van jou pakken. Maar ik zie andere mensen, meer ogen, powervolle, machtige mensen komen binnen om jou te helpen de leugens uit te komen. Een nieuwe offer komt op als je bent op zoek naar werk in deze week. Je krijgt een nieuwe offer. En dit is best wel goed. Now, work with crystal in deze week. Call op een Ipona. Zij is de moeder van alle crystal. Riep haar op en vraag haar wat voor crystal moet je krijgen. Je krijgt het in je droom of in je gedachten. En this is an energy that there, in iedere family is there negative forces. Okay, dat is één persoon en dat is waarom je hebt de zwarte schaap in je family. En niet altijd is de zwarte schaap. De zwarte schaap zijn altijd de oprechte persoon dat is open en oprecht. Maar soms is daar door reïncarnatie kan sommige familieleden worden opgenomen door negative forces. En dit kan je verbreken. Verbreek de negative forces in je bloedlijn. Dat je bloedlijn nooit draagt de energy of negative forces. Oké? Omdat soms krijg je een kind en je denkt, hoe kan de kind of hoe kan deze kind van mijn zus zo verschrikkelijk is vanwege dat het is iets wat de familie moet genezen. Oké? Dames en heren, de mannelijke lezen zijn op. Ga eens even kijken. En ik ga het even zeggen namaste. Tot volgende keer.